Ik ben 12 jaar, maar ik schrikkelijk ben ik 3 jaar. 4 jaar had Geertje Bielsma erop wachten matten. Lang omlet had ze haar jiddy. Extra speciaal, want ik boerman Ben Veenstra is op een skrikkeldei binnen. Op mijn 10e jeetje, ik werd het zien op 29 februari. En toen werd hier een Lies Famke geboren. Ik op 29 februari. En dat is natuurlijk wel heel apart dat je naast elkaar woont. En dan in één keer in de 4 jaar jeetje bent. Maar ja, dat had Geertje en ik, ja, dat hebben we nog één keer. Voor mem Tjekke Bielsma echt bijzonder, want Geertje wie huis uitrekenen op Santje februari. En toen week een week oortierd. En toen zei mijn mem, die zei, nou dit wordt een schrikkelbaan, dus dat betekende dat ik dus nog een week moest. Maar uw mem haar woorden kwam wel uit en inderdaad, Geertje kwam dus op 29 februari. Dus dat was wel een hele bijzondere datum. Ik voorstel dit trouwplan ha en een bijzondere datum ha willen is skrikkeldei heel geschikt. René en Antoinette stappen daarom joet in het huwelijksbootje. De foto's worden alvast maken in de blokhuis Poate in Ljouwert. Joen is het jaar wordt Jan. Ja, 29 februari is een speciale dag. Wij zagen een speciale dag. We gingen vreten tredje niet maaien van me. Ja, dan kregen we een liedje, dus dan wordt het hem net helemaal. Dus ben we ziek gewoon. En toen kwamen we op deze dag uit. Lekker apart. Ja. Oorzoos. Was zelfs een toek idee van René, want dan hoeft er net alle jaren een blomke te keerpje op zijn huwelijksdag. Ja, je kent minder vaak vieren, hè? Zie je nog maar één keer in de 4 jaar onthouden.